krijg ook tranen voor mijn ogen als je dit zegt. Hoi, ik ben YouTuber Rutger Vink en als Songfestival-fan maak ik al sinds 2012 elk jaar een video waarin ik de meest opvallende Songfestival-inzendingen nadoe. Het Songfestival! Sterker nog, mijn allereerste YouTube-video ooit ging over het Songfestival. We zijn dus op de foto geweest Met Sineke. de Sineke. En nu, bijna 10 jaar later, heb ik all access gekregen en ga ik jou meenemen achter de schermen. Wauw, moet je eens even kijken hoeveel microfoons er hier liggen en hoeveel zenders. Je zou misschien verwachten dat de regisseur van het Songfestival ergens in Ahoy zelf zit, maar eigenlijk gebeurt het allemaal op de parkeerplaats naast Ahoy. Marnix, mag ik binnenkomen? Je mag binnenkomen. Fijn. Ik zie hier heel veel schermen en knoppen. Kun je mij misschien even een spoedcursus geven? Ja, heb je eens? Ja. Ja, ik ben wel benieuwd. Hier zie je de wand met 24 camera's. Wat je hier ziet is een soort automatische piloot. Dus elk nummer heb ik van tevoren al bedacht. Dan gaat het eigenlijk nu vanzelf. Want normaal werken wij in Nederland altijd dat ik gewoon zo in de wagen zit. En dan roep ik vast 3. Ik zie een mooi shot op camera 13. Dan roep ik 13. Dan zie ik daarna een mooi shot op 21. Zeg ik 21. Maar dat is hier anders. En het heeft te maken dat het Songfestival een wedstrijd is. Een land wil precies weten op de seconde hoe dat nummer van hun eruit gaat zien. Dus er is weinig ruimte voor improvisatie. Tijdens nummers wel, ja. Alles met presentatie en met Chantal, dat allemaal gewoon weer uit de losse hand. Hoe communiceren jullie vanaf hier met het hele team? Nee, ik heb een headset op, eigenlijk de hele tijd, waardoor iedereen mij hoort. Dus alle kamermensen, alle geluidsmensen. Ook de presentatoren? Presentator kan ik ook mee praten. Ik heb hier 4 knopjes met Chantal, Jan, Edcilia en Nicky. En ik kan met hun rechtstreeks praten, ook tijdens de uitzending, dat ga ik ook zeker doen. Er gebeuren ook wel eens onverwachte dingen. Ik heb wel eens een streaker voorbij zien komen of iemand die je microfoon probeert af te pakken. Ben je daarop voorbereid? Nog niet. Nog niet? Nee, maar goed. Nee, daar houdt je wel rekening mee. Zeker, ja. Er kan van alles misgaan, en met name technisch. Nederland is natuurlijk echt een tv-land. Ik ben het even binnen geweest en ik wist niet wat ik zag, zo groot. Is dit dan ook echt het grootste wat ooit geproduceerd is in Nederland? Technisch, absoluut. Ik kwam hier vorige week ook voor het eerst binnen en zelfs, ik doe veel evenementen, concerten, grote dingen gedaan. Zelfs voor mij was het echt zo, wow, oei, dit is wel heel huge. Ja. Intimiderend? Of? In het begin zeker, ja. En een streaker, ja goed. Die kans denk ik klein, nu we geen publiek op de vloer hebben. Ja. Dat is misschien een voordeel dan. Of een verdwaalde cameraman die een beetje... Maar dat denk ik niet. Ik denk dat het wel goed gaat komen. Mijn naam is Job Scholzen. Ik ben Steadicam operator voor de Eurovision Song Contest 2021. Nou, je zweeft eigenlijk overal tussendoor en omheen. En, dat geeft het echt de kijker het gevoel er midden in de actie te zijn. Het is zwaar op een podium om uit alle andere camera's te blijven. Daar moet je hard voor rennen soms. Logistiek is het een ingewikkeld verhaal. Dus als we rennen, dan blijft de camera staan. En ik zie hier zeg maar de shots die ik moet doen. Ik moet hier oversteken in max speed, dus dat is een snel shot van 5 seconden. En die begint over 74 seconden. We repeteren de act meerdere keren. Eerst met stand-ins en daarna met de artiesten zelf. En daarna gaan we nog een keer een generale. Dus er wordt echt niets aan het toeval overgelaten. Als je deze hebt gedaan, dan heb je zowel iets voor de geschiedenisboeken gedaan, zeg maar. Ja. Hoe kijk jij normaal gesproken naar het Songfestival? Is dat relaxed onderuit zoals ik? Of zit je dan stiekem ook al mee te kijken van hoe ze dat allemaal doen? Wij waren wel eens acts waarvan we dachten, nou, hoe hebben ze het in godsnaam gedaan, weet je wel? Wat knap en wat bijzonder en ja, dat is wel mooi. En wat leuk is, mijn vrouw heeft ooit meegedaan aan het Songfestival. Nee. Ja. Echt waar? In 1986 in Noorwegen, Frissel Sissel. Zij was een van de 4 Frissel Sissel. Dus ja, dan begrijp je natuurlijk ook dat ik de jaren daarna elk jaar moest kijken. Dus ik ben er ook heel erg langzaam ingegroeid. Ben je altijd al regisseur geweest? Nee, ik ben echt begonnen onderaan de ladder. Ik ben ooit begonnen als runner, kabelshower. Sinds 2005 regisseer ik voor mezelf. Met echt als hoogtepunt, hoop ik,
het Songfestival natuurlijk. Denk je dat de Marnix van vroeger, de runner, zou geloven dat je dit vandaag mag doen? Nee man, nee. Ik kijk hoe tranen voor mijn ogen zitten, zeg. Nee, zeker niet. Nee, zeker niet. Dat zijn dingen dat... Sterker nog, 2,5 jaar geleden had ik dat niet eens verwacht. Inmiddels ben ik erachter gekomen dat hier hele belangrijke beslissingen worden genomen. Maar ik ben er ook heel erg benieuwd wat er precies in Ahoy allemaal plaatsvindt. En daar ga je de volgende keer achter komen. Here, Chantel and Jam from Ahoy. Dus vergeet zeker niet om even te abonneren op dit kanaal. Druk even op die rode knop, geef een duimpje omhoog en dan zie ik je de volgende keer bij All Access.